Het is gewoon genieten, man. Eindelijk niet thuis, je weet toch. Eindelijk zijn we een keer vrij. Onze ouders kunnen ons niks zeggen, toch. Ik ben een beetje druk. Een beetje te klein. Zit er wat leuke meiden tussen of niet? Nee. Nog... Kom je daar niet voor? Nee. Waar kom je wel voor dan? Gewoon voor met mijn vrienden dansen en gewoon lol maken. Zo moet het er ongeveer uit hebben gezien toen Mitchell Bovenlander met zijn compagnon 10 jaar terug het eerste frisfeest organiseerde. Want veel op de smartphones na is er eigenlijk niet veranderd. Het is echt een verantwoorde manier om kennis te maken met het uitgaansleven. Zonder alcohol, zonder drugs, niet roken. En dat hebben we 10 jaar geleden in het leven geroepen. En dat heeft het wel heel veel goeds gedaan, denk ik. Want zeker ook dat natuurlijk die alcoholwet is veranderd. Zie je gewoon dat er, zoals wij vroeger misschien nog wel eens last hadden van kids die indrinken. Of toch proberen binnen te komen. Als ze toch iets gedronken hadden, hebben we daar nu eigenlijk bijna nooit meer last van. En dat is opvallend. Want uit een onderzoek van de GGD... En Jelinek van vorig jaar bleek dat de gemiddelde leeftijd om met alcohol te beginnen 14,5 jaar was. Heb je al wel eens alcohol gedronken? Nee. Nee? Oh nee, ik ben 13. Eerlijk, ik kom wel, man. Ik kom wel, maar eerlijk. Ik ben een goede jongen. Ik nog niet. Hoewel het vroeger ook nog wel eens voorkwam dat we dan ouders aan de telefoon hadden. Omdat we natuurlijk ouders bellen op het moment dat iemand hier dronken aan de deur stond. Dan werd er nog wel eens gezegd, ja dat vind ik oké, dat mijn kind drinkt. Nou, ook dat is minder geworden. Dus ook het idee dat ouders het minder accepteren. Als de frisfeesten de graadmeter zijn, gaat het dus goed met het bewustzijn van jongeren omtrent alcoholgebruik. Is het wel leuk zonder alcoholfeesten? Zeker, maar altijd, maar het is niet nodig, het is eigenlijk niet nodig. Heeft iemand van jullie al wel eens alcohol gedronken? Nee. Maar wat een brave kinderen zijn jullie. Ja. Veel plezier.